De uitdrukking "Don't judge a book by its cover" kon eigenlijk net meer opgaan voor de nieuwste bondel van het C.J. Brunja. De tweetalige bondel hingen net alle kleren op dezelfde kapstok, hang niet alle kleren op dezelfde kapstok. Het ontwerp is van Monique Vogelsang, die ik altijd wel heel goed vind. Maar dit vind ik, wat minder slagen, maar misschien mis ik de clue er echt wel achter. Maar in alle gevallen, de poëzie is wel heel goed, vind ik. En daar zijn we het vanzelfs hoe hebben. Nu lees ik in het colofon dat verschillende organisaties en instanties neemt worden. Dus ik hier eerst even het idee van, het kon wel wat een amalgaantje wijzen. Dat het al hier wat bij elkaar is. En dat daar dan deze bondel uit voortkomen is. Maar nee, het is minder weer. Het is een hele geerhingende bondel worden. Met verschillende elementen die door de hele bondel komen. Nou ja, we hadden dan hoe hazen en hoe eiland en hoe helden en hoe lieten. Maar ook de toon is via wij hetzelfde door de hele bondel heen. En om je hem dan allereerst even een prulke te aan van een gedicht, hoe ik de volgende even voorlees en dat is Changed. Ik kwam de zeeuwer van de politiek van de leefde, van de kliniek van de klinische dier. Ik kwam de zeeuwer, met mijn leven en leer. Ik reisde omdat al het werk op het eiland dienen wie, werk dat ik neer verleerd hier, werk dat mij voen. Door vregens die waarom ik nooit nee zei. Lammen aan de voet van het dik, zeevogels op de kop van een lanternepeel, wetter safiert het eer gerikt. Doe vreegest me, als die hazen nou net eens echt deerkin. En wanneer ik begin te werken aan een volgend lied voor de Changed. Ja, de bondel bestaat uit 5 schriften en de eerste gaat door Titus Bronsma, wat hem zal beweegde en wat hem drew en zelfs wat hem dan hoe kwam. Het tweede schrift is extra dat wat dreut een mens, wat beweegt een mens en eigenlijk kan dat wel voor de hele bondel zijn worden. En daar wil ik dan ook nog even een voorbeeldje van voorlezen. Je had hier een andere rol in willen spelen. Je was gekomen om dit misverstand voor eens en voor altijd de wereld uit te helpen. Maar je sloeg een modderfiguur, de verkeerde toon aan. Geen idee van de gewoontes, geen benul. Het begint meestal al voor hooi. Wij roken je buiten voor de deur al. Ja, ik ken het ook als voorlopig gewoon dan in het Nederlands lezen, want dezezelfde tekst is ook gebruikt worden voor de videoprojectie op Aardehou. En dan is het Herman Verveen die het dan voordraagt. Dus als ik dat dan zou weer waarom lees, dan ga ik zijn stem dan weer in hollen. En ook de projecties die daar gebruikt worden, komen dan van mijn netvloers dan waarom. Het laatste schrift van deze bondel, het 5e, dat is ook in een lang gedicht. En je zult zeker kennen dat dan over Jopie gaat van Jan en Klaske. Het is extra dat gewoon gedichten nou eens gewoon stroven, maar ik zie ze vrij dicht timmeren binnen. Het is dan krijgt dus wel de dichter net dat er dan misverstand hoe besteden en dat er daarmee dus eens, in mijn optiek wat te volle invulling jouwt. Maar aan de andere kant staan er ook een heel soort, merkeftige, hele beeldrijke gedichten in. Dat 5e schrift, dus dat vrij lange gedicht wat ik krijg leven neemt, hij is daar ook een heel mooi voorbeeld van. En dus daar staan er ook wel 4 beeldrijke gedichten in. En daar wil ik bewijzen van afsluiten, wil ik daar ook nog even in van voorlezen. En deze speelt hem dan ook nog al in de Westereen. En er komt een F herder in voor. Dus je snapt het vanzelf dat aan mijn woordje het dan een willensprongje doet. Maar dit was dus de nieuwste bondel van C.J. Brunja, dat ik ook zo te spreken ben. En hier als afsluiter krijg je hem nog even het gedicht Verromming te jaren. Op een snijntjoen stie ik mij de skonken uit een oor en mijn handen boppen de holle, tjen de morren van zaken zakelijk. De Westereender die wat ik vrege, in een haal hier de punt van de F herder, van kruin ont kruis troch mijn tere vel lutsen. De poeders die iepen. De eerste keer taaste er mis, maar de tweede keer hier beet. Een glisterig Michelin-mandje tilde er uit mij. Ze maait maar een mooi jasje van die, saaier, tje mijn slappe leer op de tegels. Met de boesdoek poetste er het bloed van het mandje en skikte het in het zitsje op zijn rechterschouder.